Had je er goed? Ik ben wel gespijzen, bij de liefde is voor. En ik ga niet dat als ik klaar ben, is naar die school. Robert, ook klaar. Ik This will be shown to an audience, you know. Really? Die juffrouw is achter Dilly te komen. Kom maar niet. Is ons productief bezig, juffrouw? Ik heb al wat jy twee koperplate so langs mekaar hulle is twee rails, maar jy moet hulle perfek uitmeet. En dan het jy 'n stuk grafiek blok, soos 'n sekere, ek het die planne by die huis om julle te vou, maar dit werk nie altyd nie. En dan het jy die planne te verbruik. Dat weer plan. Hierdie grafiek ik wil 2 meter verscholen. Maar je lukt het eigenlijk. 2 meter verscholen. Dat betekent het. Nee, dat is een stuk van geen blok. Je kan het voor in de toekomst. Het is bezig. Dan moet ik... Johan, jy is definitief daar. Janneke het gesê sy kan nie meer nie, en kom definitief. Waar Zanay nou is, weet ek nie. So op die oomblik, ek weet nie van Anita nie, ek weet nie of die mense dit hoor, so op die oomblik lyk het my uitgenodig nie. Neem vir jou onderwerker, behalwe natuurlijk as Dion wil kom praat. Half 3, en jy weet nie. Maar ek kan ons nie die nodig het. Anita, ek weet nie kom sy nie. Dus Anita, ek weet nie, ek weet nie, I gave you those 2 rays. It would be mine. God, gaan af. Het is waar. Die ghost couple that was killed by Mr. Dahmer. Een klein tongetje niet. Eet jou klein tongetje, een klein tongetje. Ja, dit is dat hier de bad. Eet jou klein tongetje, een klein tongetje. O, jezus, wie voor een camera. Die vreselijke klomp mense. Hij is zelf involved. Hij lijkt niet. Sowieso. Een klein tongetje, bjauw, een klein tongetje. Bjauw bij ons aan houden. Ja, je moet dat best te gaan. Ja, je ook. Gerijpt is. Nee, hij is aan. Lenscover. Dat is niet een lenscover nie. Dankie. Zij probeert leens voor... Ja, wat zit? Ik leer je stap uit van de Blackadder is van die beste van wat ik nog niet meer bij tafel. Het is echt kalm dit is. Oké. Maar ze niet naar je vrouw. Vooruit was je batterij. Zij is koning genoeg om dit te doen. Kom dan. Oké, maar niet je dat je net wat valt van van. Ik weet het. Nog alleen responsibility. Je kan niemand dit houden. Nee. Kijk, wacht, ja, wow. Police houdt het zo. For why? Ik vind ons school is zo interessant. Rarig. Daar is de team op de kop. Ach, dit is nu niet Willem. Hoofdsteen. Waar is hij? Waar is Willem? Waar? Willem. Dat is bij ons in.
It's a Beyond, the end of on a documentary. Who knows why. I was taping you working. I was going to tape how we